Ouders en kinderen. Een hoorspel Vierluik door Aviva Galli. Vertaling Paul van der Lek. Arik. Ben je daar, Arik? Ja. Eindelijk. Waar zat je toch de hele dag? Ik was zo ongerust. Ik heb een beetje rondgehangen. Hier en daar. Je bent niet eens thuis gekomen om te eten. En ik had nog wel zo lekker gekookt. Ik had geen honger. Hoe kan dat nou? Trouwens, ik heb mijn buik vol van dat restaurant. Werkelijk? Zo opeens? Ja, zo opeens. We eten daar nou al zoveel jaren. En nou kan je er ineens niet meer tegen? Er valt niks te lachen, moeder. Mijn hele leven eet ik al in dat eethuis van jou. Eethuis van mij? Ja. Niet van jou alleen. Wat een humeur. Wat is er met je aan de hand? Niks. Ben je gezakt voor je examen? Kom ik daar nou bij? Omdat je zo chagrijnig doet. Ik doe niet chagrijnig. Schreeuw niet zo. Ik ben niet doof. Je hebt honger. Daarom ben je zo zenuwachtig. Ik heb al gegeten. Waar dan? Jair heeft me uitgenodigd. Hoe kan hij je nou uitnodigen? Waarom niet? Als zijn moeder kookt, hij toch niet? Mag ik dan niet eens een vriend meebrengen om te eten? Stil nou maar. Ik heb een heerlijk slaatje gemaakt. Ik heb geen zin. Begin nou eerst maar eens, dan merk je gauw genoeg dat je wel trek hebt. Ik heb geen honger, zeg ik toch? Je kent het Franse spreekwoord, l'appétit vient en mangeant. De honger komt... Terwijl je eet. Dat heb ik al 100 keer gehoord. Hou op met die Franse cultuur van je. Ik word er doodziek van. Arik, wat is er met je? Waarom heb je tegen mij gelogen? Gelogen? Ja. Je hebt me maar wat voorgelogen, mijn leven lang. Arik, ben je ziek? Schei uit met die stomme vragen. Ik wil weten waarom je tegen me gelogen hebt. Waar heb je het over? Dat weet je best. Nee, je beschuldigt me. Maar ik weet werkelijk niet wat ik misdaan heb. Je hebt tegen me gezegd dat mijn vader dood is. Ja, dat is ook zo. Moeder, nou sta je weer te liegen. Nee, ik lieg niet. Ik heb hem vandaag ontmoet. Wie? Mijn vader. Je vader? Ja. Dus dat was het. Je hebt tegen me gelogen. Over mijn vader. Jarenlang. Dat heb ik voor je bestwil gedaan. Ja, ja, voor mijn bestwil. Het is zo, want hij... Hij wou je niet. Je had me moeten zeggen dat ik een vader heb. Hier in de stad. Dat ik hem had kunnen ontmoeten. En leren kennen als ik wou. Misschien had ik het helemaal niet gewild, maar toch... Je weet het nooit. Kalm, Arik, alsjeblieft. Je kunt het allemaal niet begrijpen. Ik begrijp het best, moeder. Maar jij snapt daar niks van. Je was nog maar 1½ toen je vader ons in de steek liet. Dat weet ik. Hij heeft me verteld. Jullie hebben heel wat besproken samen. Ja. Ja, inderdaad. Dan hoef je mij niets meer te vragen. We hebben niet over alles gepraat. Heeft hij je ook verteld dat hij nooit 1 cent voor je heeft betaald? Hij zei dat je geen geld van hem wilde aannemen. Zo. Zei je dat? Het is waar. Ik wou niet. Ik was te trots. Maar er waren nog wel andere mogelijkheden geweest om iets te doen voor je toekomst. Over dergelijke dingen hebben we het niet gehad. Maar ik heb het erover. Waar heeft hij gezeten die 16 jaar? Hij heeft al zo lang naar me gezocht. Hoe weet je dat? Dat zei hij. Al meer dan 1 jaar komt hij regelmatig in de buurt van het gym om me te zien. Op een afstand. Hoe kon hij weten dat jij het was? Hij heeft het gevraagd aan de andere jongens. En wat nou? Ik wil hem beter leren kennen. Arik, alsjeblieft. Je had het recht niet om te zeggen dat hij dood was. Ik had geen keus. Hoe bedoel je? Je was nog zo klein toen je naar je vader vroeg. Wat had ik anders moeten zeggen? Dat een of andere uitvlucht kunnen bedenken. Een uitvlucht is ook een leugen. Met de waarheid kun je niet schipperen.
Ik zou hem gezocht hebben over de hele wereld. En dan had hij wel van me gehouden. Daar had ik me voor gezorgd. Heb jij je vader dan zo gemist? Ik wist immers niet dat hij nog leefde. Helemaal in de war. Nu voel ik dat ik hem altijd ontzettend gemist heb. Hij gaf niets om je. Als hij me gekend had, had hij van me gehouden. Jij kent me. Je houdt toch ook van me? Dat is heel wat anders. Maar ik zie wel dat ik me voor niets heb opgeofferd. Opgeofferd? Wat klets je nou? Ja, opgeofferd. Ik had totaal geen eigen leven. Alleen het restaurant en jou. Dat is mijn schuld toch niet? Ik verwijt jou ook niets. Maar je praat over opofferen. Wat wil je eigenlijk van me? Niets. Ik heb nooit offers van je gevraagd. Dat is waar. Voel je dan niet dat je me pijn doet? Jij mij anders niet minder. Je hebt me uitgedaagd al deze dingen te zeggen. Als ik de waarheid had geweten, was het nooit zo ver gekomen. Je hebt gelijk. Maar ik was bang. Waarvoor? Arik, begrijp me toch. Ik was een eenzame vrouw. Zonder vrienden of familie. Ik had alleen maar jou en ik was zo bang. Bang om jou te verliezen. Ik wou je helemaal voor mij alleen. Ik wilde je met niemand delen. Je vader had vriendinnen genoeg. Hij miste je niet. Hij leefde zijn eigen leven. Maar ik was zo verschrikkelijk eenzaam. Ik had jou. En verder niets. Zonder jou was mijn leven zinloos geweest. Dus je loog uit egoïsme? Nee, Arik. Niet uit egoïsme. Het was voor mij een kwestie van zelfbehoud. Maar aan mij heb je geen ogenblik gedacht. Je wilt me nou toch niet vertellen dat je je vader gemist hebt? Heb jij een vader en een moeder gehad? Ja, maar bij jou stond ik er alleen voor. Ik heb geprobeerd om zijn plaats in te nemen. En ik heb je zoveel verhalen over hem verteld. O, God, was dat maar allemaal waar geweest. Leugens. Leugens. Niets dan leugens. Nee, Arik, nee. Geen leugens. Een wensdroom was het. Wat is er nog echt en waarachtig in ons leven? Mijn liefde voor jou, die is echt. Als je mij de waarheid had verteld over mijn vader. Dat was echte liefde geweest. En wat ben je nu van plan? Ik wil mijn vader leren kennen. Wat denk je daarmee te bereiken? Misschien kan ik de verloren tijd nog inhalen. Oh, wat ben ik stom geweest. Ik ga nu naar hem toe. Ik wil hem leren kennen. Weet je dat heel zeker? Ja. Eet toch nog wat voor je weggaat. Ik heb geen honger. Ik heb met mijn vader gegeten. Oh. Dus niet met jij hier? Nee. Jij liegt dus ook. Ik dacht dat dat bij jou niet voorkwam. Wat een onzin. Dat is geen onzin. Met kleine leugentjes begint het, dan komen de grote vanzelf. Ik kon toch niet meteen de waarheid zeggen? Wanneer kon ik jou dan de waarheid zeggen? Toen je 5 jaar was, of 10 of 13? Altijd was ik bang dat je naar je vader zou gaan en nooit meer terug zou komen. Begrijp jij eigenlijk wel wat ik doorgemaakt heb? Je had het recht niet zo te doen. Aan wie was ik verantwoording schuldig? Aan mij! Daar heb ik nooit aan gedacht. Ook aan kinderen zijn we verantwoording schuldig. Arik, ik herken je niet meer. Ik ben veranderd. Zo opeens? Ja, zo opeens. Vandaag. Vanmiddag. En je beschuldigt mij? Ja. Dus mijn offer is zinloos geweest? Offer, ik kan dat woord niet meer horen. Goed, ik zeg al niets meer. Je zult het wel van anderen te horen krijgen. Ik zal horen wat ik horen wil. Nou ga ik weg. Tot ziens. Arik. Ouders en kinderen. Een hoorspel 4 luik
door Aviva Galli. Vertaling, Paul van der Lek. Rolverdeling, moeder, Lies de Wind. Zoon, Hans Karsenbarg. Technische realisatie, Herman van der Lelie en Ad van de Ven. Assistentie, Bram Hengeveld. Regie, Harry Bronk.